Sally. Hey Elvis. Hey, you are beautiful. Rijntje. Oh, be careful. And Dolly. I forgot the wire again. Why? Hello? You have to go that way. There's your mom. Goed zo, braaf. Doe maar. Nee, hallo. And I made a braid again with Sally. Whoa. It rained a lot last night. Okay. A lot of water. Oh no. Why? That much water. Oh. Het is wel een beetje erger. Ik help. Vera, Ryan, Silke and Daisy. And me. And I have a bad plan. We shall see. Ik weet dat het niet gebeurt. Ik ben bang dat het niks meer. Deze vindt het lekker. Ja, denk ik. Je mee? Ja. Maar het is heel lekker en daar is het heel dik. Daar hadden wij Kiki. Nee, met 3,5 heen, want dit is te zien. Ik gebruik hem. Oh ja, daar is het lichter. Ja. Maar ik denk dat het best moeilijk wordt. Nou.
je verder? Trouwen. Ik ben net hoe lang je heel bloed. Ja? Wil verder draaien? Dan moet ik wel deze dik een beetje hebben. Nou, oké. Ja, lekker. Wat ben ik eerder nog niet leuk zien? Zit er wel leuker. Ja. Dit is eigenlijk heel leuk. Weet je wat hier komen? Dit is waar. Is dat ook leuk? Ja. Ja, laat maar zo. Goed zo. Nee. Even wat praten, Jenny. Eventjes wat praten, Jenny. Nee. Het is wel handig dat deze hier voor is, en daarna zie je het liggen. Ja. En de boven hier is echt heel mooi. Die draagt echt mooi. En heerlijkheid. Dat helpt vaak. Stappen. Nee. Kan ik zitten? Ja. En waar is te zien komen? Net snel, net snel. Heel snel. Hey! Even een keer uitleren. Die draagt en mooi.
doe.